Meld je nu aan op MeesterGijs.nl en krijg toegang tot 50 Grammatica cursussen en veel meer. Elke cursus is strak opgezet, overzichtelijk en uitdagend. Het platform is geschikt voor al je devices, van desktop tot laptop, tablet en telefoon. Handig voor op school, onderweg of thuis. Je voortgang wordt bijgehouden en de website zit vol met beloningen. Meld je nu dus aan voor maar €10 per jaar. This is me when I was young. Is, was. We gaan het hebben over de past simple, de verleden tijd. Hier wat voorbeelden. I watched TV last night. My sister cleaned her room. He emptied his pockets. We laughed a lot this morning. Our teacher explained everything. Watched, cleaned, emptied, laughed, explained. Dit zijn 5 voorbeelden van regelmatige werkwoorden in de verleden tijd. Ze eindigen altijd op ed. Laten we even inzoomen op het werkwoord watch. Het voordeel van de verleden tijd is dat je eigenlijk altijd dezelfde vervoeging kan gebruiken van het werkwoord. Dus het stam plus ed. Dus I watched the sunset, maar ook you watched the sunset en he watched. Valerie watched, zelfs the dog watched the sunset. Dat geldt ook voor de meervoud. We watched, you and Kiki watched and they watched the sunset together. Een regelmatig werkwoord in de verleden tijd, de past simple, krijgt ed achter het werkwoord. Samenvattend, de past simple is de onvoltooid verleden tijd. Je gebruikt deze voor gebeurtenissen die voorbij zijn, afgelopen. Deze gebeurtenissen hebben in het verleden plaatsgevonden. Wil je een regelmatig werkwoord in de verleden tijd zetten door er ed achter te zetten? Let dan ook op de spelling. Succes! Meld je nu aan op MeesterGijs.nl en krijg toegang tot 50 Grammatica cursussen en veel meer. Elke cursus is strak opgezet, overzichtelijk en uitdagend. Het platform is geschikt voor al je devices, van desktop tot laptop, tablet en telefoon. Handig voor op school, onderweg of thuis. Je voortgang wordt bijgehouden en de website zit vol met beloningen. Meld je nu dus aan voor maar €10 per jaar.